Alma Tadema. Ja, een hele belangrijke schilder voor Friesland. En dit is een heel bijzonder schilderij. Hij heeft het gemaakt in 1871, het jaar waarin hij trouwde met Laura Epps. En het is een huwelijksgeschenk van de twee schilders aan elkaar. Zij schilderden ook. En Tadema heeft haar geschilderd in zijn eigen stijl. En zij heeft Tadema geschilderd in haar stijl. En je ziet, dit is een beetje losser, wat bijna impressionistischer. En dit is heel fijn geschilderd, zoals Tadema dat in zijn eigen werk ook deed. Hoeveel werken heeft het Fries Museum in zijn collectie? In totaal zijn het meer dan 180.000 objecten. Er zitten ook meer dan 10.000 objecten van het Fries Verzetsmuseum bij. Heel veel archeologie. Dus wat we hier zien, dat zijn een paar honderd schilderijen in het schilderijdepot. Dat is het topje van de ijsberg. En de collectie gaat echt van archeologie. De terpenvondsten zijn natuurlijk heel uniek en heel belangrijk en internationaal. Ook echt onderscheidend tot moderne kunst. Als je denkt aan de grote namen internationaal ook van schilders uit Friesland, dan heb je het over Vredeman de Vries, het is 16e eeuw, en Tadema eind 19e eeuw. Dit is een schilderij van Vredeman de Vries. Misschien wel de meest internationale schilder die Friesland ooit gehad heeft. 16e eeuw. Wat is zoiets waard? Even om mijn nieuwsgierigheid te bevorderen. Ja. Nou, wij doen geen uitspraken over waarde van schilderijen, maar dat is echt ongelooflijk veel geld. Daar koop je een paar huizen voor. Dit is nou echt een typische Tadema. En je snapt ook als je dit ziet waarom hij de Marvelous Painter werd genoemd in Engeland. Omdat het net doorschijnend marmer is. Het mag natuurlijk niet, maar je wil het aanraken. Het is zo echt. En hoe dat licht erop schijnt, het is absolute top. Niemand kon dit zoals hij.